Ja, de vraag is dus inderdaad, ik heb een aantal Nederlandse politici horen zeggen dat indien wij nee zouden stemmen bij het komende referendum, dat het dan, iedereen verbindt er zijn eigen consequenties aan, dat er dan geen schuldsanering komt en met allerlei andere problemen die er achteraan zouden komen. Tenminste, dat is de voorstelling die dan ervan wordt gegeven. Nou, een referendum geeft het volk de mogelijkheid om te kiezen. En indien de indruk wordt gemaakt vanuit Nederland, vanuit de Nederlandse politiek dan, want niet het Nederlandse volk, we hebben het over de Nederlandse politiek, dat zij het referendum, of de uitslag van het referendum op Curaçao, niet zullen respecteren indien het volk nee stemt, dan vind ik dat niet alleen een dictatoriale manier van denken, want je wil een bepaalde keuze, je wil een keuze respecteren, maar vervolgens wil je de keus afdwingen. Nou, dat vind ik nogal dictatoriaal qua gedachtegang. Maar wat nog belangrijker is, het Nederlandse volk heeft, ik weet niet precies, ergens in 2002, 2003, moest ook stemmen voor de grondwet voor het Europees Parlement. Nou, toen was minister-president Balkenende stond ook op het punt dat het veel beter zou zijn voor het Nederlandse volk om ja te stemmen. Om eens te gaan, om zich te verenigen met de nieuwe grondwet voor de Europese gemeenschap. Nou, we weten allemaal dat het Nederlandse volk en het Franse volk nee hebben gezegd. Wat is de consequentie daarvan geweest? Meneer Balkenende moest dat respecteren. En mijn vraag is dan, indien u de keuze van het Nederlandse volk wel wil respecteren, of meneer Balkenende zelf tegenstander was, of tenminste voorstander was van de grondwet, maar door de keuze van het volk ben je in een positie terechtgekomen waarbij je het moet accepteren. Ja. Waarom accepteer je het daar wel en wil je het hier op Curaçao niet accepteren? Ik vind het binnen het Koninkrijk. En dat is sowieso binnen het Koninkrijk, maar dat vind ik dus een inacceptabele standpunt. Overigens, ik vraag me af of dat standpunt houdbaar is. Want op een bepaald moment, als wij hier nee zeggen, en dat is het recht van ons volk om nee te zeggen, dan dient Nederland dat te respecteren. En ik vraag me af hoe het niet respecteren daarvan in Nederland zal worden vertaald. Ik ga er niet op vooruit lopen, maar op de tweede plaats, en wat ook heel belangrijk is het volgende. Wie heeft eigenlijk gezegd dat de Nederlandse regering het niet zal accepteren? Individuele politici. Staatssecretaris Ank Bijleveld. Ik bedoel, in de vergaderingen van de Raad van Ministers vragen ze niet eens de mening van de staatssecretaris. Dus, of individuele leden van de Tweede Kamer. Indien dat de mening is van Politiek Nederland, dan moet de Raad van Ministers van Nederland een beslissing nemen dat zij niet met ons aan tafel zullen gaan zitten indien wij nee stemmen, of de Tweede Kamer. Maar dat zie ik niet gebeuren. Dus mijn conclusie is, het is deel van een politiek spel en wij kijken er met de nodige belangstelling naar en gaan vervolgens onze gang. En doen gewoon wat we moeten doen en stemmen gewoon nee op 15 mei 2009 aanstaan. Dat was enkel mijn laatste vraag. Wat stem je zelf? Nou, als je naar me luistert, Heb ik het al dan weet je eigenlijk welke richting het uitgaat. Okay. Kijk, ik kan nooit eens gaan met de introductie van rijkswetten die onder druk van een zak geld opgelegd wordt aan onze samenleving en aan onze toekomstige regeringen. Waardoor we in feite teruggaan tot voor 15 december 1954, waar een hele harde en lange strijd aan vooraf is gegaan om die vrijheid te verkrijgen. Het is, we kunnen gewoon niet accepteren dat we teruggaan. Wat zijn de verwachtingen van het Marcha de Rechazo? Ben je erbij? Morgen? Ga je wandelen, ja? Oh ja. Ja, in mijn hele leven heb ik nog nooit in een nee, ik ben nooit ook demonstraties. Niet toen je student was? Nee, student als Nederland heb ik ook nooit in demonstraties meegelopen. En nu? Maar nu, ik vind dat zo belangrijk dat ik dus wel degelijk. Dit is mijn tweede demonstratie waar ik aan ga meelopen. De eerste demonstratie was 15 december vorig jaar. Ja. Met het ondertekenen van die documenten. Toen Nederlandse politici ook hier waren. Ik ben er helemaal op tegen. Ik ben er kan manifesteren en morgen ben ik er ook. Oké.